zet de zeilen bij en we zijn er. Toppers en talenten waren telkens mee, hier bij ons op de Zuiderzee. In de derde aflevering van BZN Ontmoet. We gaan een rondje IJsselmeer met Nederlandse artiesten. En deze week zijn we in Medemblik. Ja! Yeah! Yeah! Toppers en talenten waren telkens mee. Hier bij ons op de Zuiderzee. Dankjewel. We gaan meteen starten met de nieuwste zinger van Walter Kroes. Hij is nog warm, hij is piksplinternieuw. En jij gaat voor ons zingen iedere dag, en dus ook vandaag. Ik wil graag tegen je zeggen hoeveel ik van je hou. En dat al mijn fantasieën telkens eindigen bij jou. Die vertellen wat ik bedoel, maar alleen al aan je denken geeft een eindeloos gevoel. Iedere dag, iedere nacht die ik met jou heb doorgebracht, het spookt de hele tijd maar rond in mijn gedachten. Ieder moment, iedere je stem hoor, alsof je zegt, ik ruik nog eventjes bij jou. Hallo. Hi. Hallo. Jullie zijn afkomstig uit Engeland. Ja. Maar waar voelen jullie je meer thuis? Difficult. Beetje both. Beetje both? Ja. Yeah. This both? Yeah. No, both. Both. It's going to be good. No, yeah. Yeah. I don't. In Nederland is heel gezellig. No, but 20 years back wasn't always like idiots.
Yeah. But we love it, and we've got good friends here. What was jullie eerste hit in Nederland? I think the greatest was a song called You're My World. With Guys and Dolls years ago. That was the first big hit. We still sing it in operations. Yeah, you have to do little that bit. All the time. Or we can do some together later. Husband and wife. Yeah, it's easier. If I look to myself, naar mijn eigen vrouw, dat ik daar de hele dag mee zou moeten zingen. Vind je die afwisseling? Is heel moeilijk. Heel moeilijk. Yeah. It's easy. It's easier, I think. This is. It's all we know. Singing is something else than. We don't know anything else. It's pathetic. Feel sorry for me. Okay. No, feel sorry for me. Oh, your son is something doing in music? Yeah, he's a rock musician. With a rock band, House of Flies. Are you positive about that? Yeah, it's always difficult. I know that's all he wants to do. So, what you can know I can't choice. Say nothing. It's but I don't want my daughter to do it. No? Stop it when she starts to sing. He stop. Wanted to be a nun. Nun. He wanted to be a nun. Yeah. And I have a couple of outfits. Well, like four like a father. Oh, yeah. Yeah. Okay, that's enough. We have to peel. Shrimps. Huh? Okay, shrimps. Yeah. Yes. Shrimps. Okay, you're gonna show us how come to with me. Do. Yeah, okay. I'll learn you. Special way. Okay. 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 We're with you. Is someone gonna steer this while we're? Don't worry. Turn over. Trek een kontje erop. Ja, ik doe het voor. Ja, laat zien hoe dat werkt, want ik pak hem zo. Ah. Goedemiddag. Maar plaats maken. Hey. Hey. Dat ga ik nu doen. Ja, dat doe ik wel. Heel eng vis, hè, dit. Ja. A little prawn, een garnaal. Garnalen. Garnalen. Het stinkt wel. Het stinkt. Ik weet niet of ze vers zijn, maar je trekt zo aan de staartje. Ja. Nu lukt deze niet zo. Ah, ja, dat gebeurt natuurlijk altijd. Je trekt nog één keer aan het staartje en dan lukt het weer niet. Dat is niet te geloven. Hij moet dat een zwangere garnaal. Maar dan markeert verder niets aan, hoor. Kijk maar. Nee? Ik ruk hem helemaal uit elkaar. Nee. Je trekt dat staartje eraf en het koppie en de rest gooi je weg. Het is een difficult. Moet je niet eerst in zijn kop knijpen, hoor. Zit vast, ja. Je moest in dit moesten wij nu knagen gaan. Het lukt niet altijd. Nee. En hier moesten wij nou ons zakgeld mee verdienen, weet je wel. Wat deden jullie nou bijvoorbeeld om zakgeld te verdienen? Kranten rondbrengen. Ja. Kranten rondbrengen. Ja, op de straat spelen. Nee, lekker. Kan je beter doen natuurlijk. Gewoon een beetje op straat gestaan. Beetje muziek maken. Met muziek maken, ja. Ja. Zo zijn wij begonnen. Ja, maar dan kom je iemand tegen op straat en dan ga je er gewoon muziek mee maken. Nou, we kennen elkaar al van een ander bandje. En op de zondagmiddag zaten we ons stierlijk te vervelen. Toen dachten we, kom, we pakken gewoon wat gitaar en we gaan midden in de stad op de straat staan. En Het is ook beter als garnaalappel, hoor. Toch, we verdienen wel iets meer. En Walter, heb jij ook nog wat gedaan vroeger? Ik drumde. Jij drumde? Ja, was naast zanger was ik ook nog even drummen. Ik was 4,5, toen zat ik al op drumles. Dat zijn de beste zangers, hoor, die drums. Dank je wel. Ja? Ik was 4,5, toen zat ik al op drumles. En op mijn 8e en 9e werd ik al gevraagd om in te vallen. En daar verdien je al wat mee, toch? Ja. Echt waar? 25 gulden daar, 50 gulden daar. Ja. Nou, dat liep wel op natuurlijk. Nee, je gaat wel als een speer trouwens. Ja, maar ik heb allemaal vieze garnalen. Wat was jullie eerste hits eigenlijk? Manuele van Jacques Herp ken je, de echte originele tranentrekker. Ja. En daar hebben wij een, als eerste single toen een rock and roll versie van. Ja, dat wil ik dan wel zo horen. Zou dat even gespeeld kunnen? Even kijken. Even meezingen natuurlijk. Ja, dat is wel. It's a tear joker. Oké, fijn. Manuela. A little bit. You're my world, you're every breath I take. You're my world, you're every move I make. If our love ceases to be, then it's the end of my world. Het is toch niet zo dat we je straks weer als zanger kwijt zijn dat je in de garnalenhandel gaat, hè? Ze zoeken herintreders. Dick, die heeft een fantastisch liedje voor me geschreven. Van mijn vorige album, mijn laatste, niemand anders. Ik blijf voor altijd bij je. Zo die is doen? Ja, is goed. Dat is wel lekker, hè? We moeten wel een akkoord van je hebben. Heb je die? Even een akkoordje, Dirk.
Oh ja, ik blijf voor altijd bij je. Je laat de storm in mijn hoofd verdwijnen. Ik was op zoek naar jou, op zoek naar jou, leven lang. Ik blijf voor altijd bij je. Je laat de storm in mijn hoofd verdwijnen. Weet zeker nu na al die tijd, ik wil je nooit meer kwijt. Yeah. You do the new single, yeah. It's, we love, we just love this song. He works hard to give her all he thinks she wants. Three car garage, her own credit. He pulls in late to wake her up with a kiss goodnight. If he could only read her mind, she'd say, buy me a rose, call me from work, open a door for me, what would it hurt? Show me you love me by the look in your eyes. These are the little things I need the most in my life. Now the days have grown to years of feeling all alone. She can't help but wonder what she's doing wrong. Lately she'd try anything to turn his head. Would it make a difference if she'd said, buy me a rose, call me from work, open a door for me, what would it hurt? Show me you love me by the look in your eyes. These are the little things I need the most in my life. And the more that he lives, the less that he tries to show her the love that he holds inside. And the more that she gives, the more that he sees. This is a story of you and me. So I bought you a rose on the way home from work, to open a door to a heart that I had. And I hope you noticed this look in my eyes, I'm gonna make things right for the rest of your life.
Hey Jan! Moet naar beneden, jongen. Dat is levensgevaarlijk, man. Dit is een jonge jongens, hè. Je moet ook elke keer moet je weer opletten, anders gaat het weer verkeerd. Even naar dat kraaien is, dat vind ik leuk. Ga nou maar mee, want ik heb een paar vragen voor je, jong. Echt waar? Ja. Ga maar eens even lekker hier zitten. Met het mooie weer. Ja, dat is fantastisch, hè? Het gaat goed met je, hè? Ik ben gewoon afgeschoven. Ja, ongelooflijk. Ja? Ja. En er komt een nieuwe CD van je uit. Ja. Hoe heet die CD? We zijn druk aan het opnemen. Iedere dag de nieuwe single. En het nieuwe album, dat weten we nog niet hoe het gaat heten. Nog geen titel bedacht? Nog niet bedacht. Heb je nou erg veel moeten doen om zover te komen? Nou, de eerste 10 jaar, ik ben nu 10 jaar bezig. Heb je heel veel optredens, heel veel, zeg maar, van het biljart tot aan de grote zalen nu. Dus elk weekend veel optreden en ja, veel ervoor moeten doen. Het is je hobby, het zingen. Ja. Want dan ben je nou, denk jij, voor jezelf gevestigd als artiest? Nou, dat gaat nu prima natuurlijk. Op het moment dat ik bijvoorbeeld in Emmen kom, dat ze zeggen, ik heb de hele nacht, dat ze dat overal zingen. Ja. Dan heb je een soort herkenning. Dat waar je ook bent, dat ze zeggen, kijk, dat is die jongen van ik heb de hele nacht liggen dromen. Ja, je bent nu 10 jaar bezig. Ja. Dat zal toch met een plaat moeten gebeuren. Jawel. Mijn ervaring is, wanneer je nou veel in het land speelt, ja, dan heb je natuurlijk lokale bekendheid overal. Tuurlijk, ja. Maar met de plaat bereik je echt het hele nummer land. Nummer 1 hit, denk ik. Je eerste nummer 1 hit. Ja. Dan wordt het dan nu tijd voor, Walter. Dat moet komen, hè? Ja, daar wordt het tijd voor. Want na 10 jaar kan jij bij ons schrijven voor me. Nou, ik zal eens kijken als ik een paar uur ga. Nu zie ik alweer heel in de verte. Ja, ik heb goede ogen. Dat is medeblik. Daar varen we nu naartoe. Helemaal vergeten. Let maar op. Dan gaan we daar het miniconcert geven. Leuk. Ja, dat mag echt. Super. Medemblik heeft een geschiedenis die al duizenden jaren teruggaat. Het kasteel Radboud is daar een voorbeeld van. Eerst was er het slot en daar is het stadje omheen gegroeid. Het is een historisch monument waar de bewoners trots op zijn. Jaarlijks komen duizenden recreanten voor de gezellige sfeer en de vele historische attracties van Medemblik. Maar vanavond komen ze ook voor ons mini-concert dat in de haven wordt gegeven. Hallo Medemblik! Zijn jullie met dit prachtige weer? Zijn jullie er klaar voor? Dan starten wij dit mini-concert met een lied van onze vorige CD, Flying High! So far away.
Dankjewel. En we gaan meteen verder met een medley van Grant en Forsythe. De stemming zit er goed in, jongens, en we gaan meteen verder met 1-2-3-o met Gloria! Hey, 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 hey. Op een zondagmorgen, alleen in de regen, op weg naar de kerk, voor mijn wekelijkse zegen. In de rij voor een hostie, daar zag ik haar staan. Ik was op slag verliefd en vroeg naar haar naam. En haar naam was G.
zwart en zij het wit. En ik was de ruwe bolster en zij de blanke pit. Maar toch ging het fout. We zijn niet meer te samen, want bij het ja-woord vergat ik weer haar naam. Het was iets van een vandoor. En we vragen een hartelijk applaus voor BZN met Breathless. En we gaan nu luisteren naar Walter Kroes met
Ik heb de hele nacht liggen dromen. Goedenavond, Beide Blik! Nou, zullen we een heel klein feestje bouwen? Zullen we dat doen? Ik heb de hele nacht weer gedromen. Van je stem, van je mond, van je lijf, van je kont en de dekens op de grond. Jij had mij in je armen meegenomen. Achter sterren en maan naar een plek waar geen tijd meer bestond. Weet je wat ik zie wanneer ik in je ogen kijk? Voel je wat ik voel als ik je zachtjes streel? Doe je wat ik doe als mijn mond naar de jouwe reikt? Ik kan niet langer wachten, dit wordt mij te veel. Ik heb de hele nacht weer gedromen. Van je stem, van je mond, van je lijf, van je kont en de dekens op de grond. Jij had mij in je armen meegenomen. Achter sterren en maan naar een plek waar geen tijd meer bestond. Elke keer als je me aanraakt, als je zegt ik voel me zo alleen, dan weet ik niet wat ik moet zeggen. Kom gewoon niet door mijn woorden heen. Ik wil je heel gewoon vertellen dat ik dag en nacht bij jou wil zijn. Als ik aan je denk, dan word ik gek. Zet het bij. Oh ja, yeah. Here we go. Ik heb de hele nacht liggen dromen. Van je stem, van je mond, van je lijf, van je kont en de dekens op de grond. Jij had mij in je armen meegenomen. Dankjewel, Walter. En mensen, we zijn alweer aan het einde gekomen. Het is hier fantastisch in Medeblik. We gaan nog niet weg, want we gaan nog een liedje spelen van onze laatste cd. Maar we zijn ook volgende week zijn we er weer in Urk. En Kralen, wie hebben wij dan aan boord? Volgende week hebben wij Guus Meeuwis en Vergant en Jody Bernal. Kijk eens aan. We sluiten nu af met The Summertime.